Breda nu. Je weet het meteen. De V&D ging in december failliet, maar de curatoren besloten dat de filialen voor een maand opnieuw opengaan. Hier in Breda begint zo meteen de eerste dag van de uitverkoop. Steeds meer koopjesjagers stromen toe. Ik ben Sofie Gerritsen en kom uit Breda, Haagse Beenderen. En kom je vaker bij de V&D of ben je echt een koopjesjager vandaag? Vandaag ben ik een koopjesjager, maar ik kwam altijd bij de V&D, ja. Heb je iets in gedachten, iets specifieks dat je echt vandaag echt op jacht gaat? Overhemden, voor een man. Ik ben Valerie, ik kom uit Hoeven en ik kom vandaag koopjesjager bij de V&D. Kwam je al vaker ook bij de V&D of is het echt koopjesjacht vandaag? Nee, ik kom wel vaker bij de V&D, ja. Heb jij zelf ook iets specifieks in gedachten? Ja, ik wil een horloge halen en een cadeautje voor mijn vriend. Ja. Dus wordt een geslaagde middag? Dat hoop ik wel. Ik weet niet wat er binnen is, dus we zullen zien. Ik weet niet wat binnen verwacht. Ja. De deuren gaan open en veel klanten rennen naar binnen. Ruim 700 mensen zullen binnen enkele minuten binnen zijn. Ik ben Phyllis. Ik heb 3 kinderen. Komt u ook uit Breda? Ja. En bent u vaker klant bij de V&D of bent u vandaag echt voor de koopjes? Nee, ik kom regelmatig bij V&D. Van de jurk van James Norm. Heeft u vandaag iets specifieks in gedachten wat u denkt van dat moet ik echt hebben vandaag? Ja, jurken en koffers voor de vakantie. Mijn naam is Berg Mol. En ik kom hier eigenlijk voor een stukje afscheid te nemen. Want dit is eigenlijk een stukje jeugdsentiment. Toen ik zo oud was als jij, toen bestond V&D al. Ja. En bestond Raming. En nou gaat dat verdwijnen. Dat is toch wel een stuk gemis, denk ik, in Breda. Want u bent ook echt een trouwe klant van de VU. U kwam hier vaak? Ja. En heeft u vandaag nog iets specifieks in gedachten dat u wil hebben? Ik ga even naar porselein kijken, omdat me dat interesseert, omdat ik kok ben van beroep. En ik ga even naar een paar broekriemen kijken. Ik ga gewoon even kijken. Ja. Dus ik wou dat gewoon even beleven, meer niet. Ja. Gaat u er misschien nog een traantje om laten dat het verdwijnt? Nee, geen traan, maar het is wel zonde, hè? Want het is een heel groot gat wat er nou komt in Breda, niet dan? Ja, dat is waar. Bijenkorf weg, V&D weg, ze zijn net de barones op het knappen. Ja, Breda heeft toch een bepaalde aantrekkingskracht aan een hoop mensen, dus het moet wel zo blijven. Ja.